Wat een prachtige naaisimmer daar, joh. De zinnen er flink bij. En natuurlijk die naaisimmerwarmte. En dan liekt het simmer en dan is het gewoon simmer. En dat naaisimmer waar binnen we nog net van nou. Maar de komende dagen wordt het minder warm. Zo mag ik het wel nemen. Joen en vannacht. Ja, nog een protte bewolking. En vannacht een temperatuur om bij de 10 graden in het oosten en het zuidoosten. 12 graden op de orenplakken in de provincie en zo'n 14, 15 graden op de eilanden. En de wind, nou die zal matig wezen, misschien vrij krachtig. En die komt uit westelijke richting, nou ik denk wat meer en meer noordwest. Dan moeten we nu daar. Zinnen en bewolking. Maar wel aardig waar, hè? Temperaturen zitten tussen de 18 en de 20 graden. En de wind komt uit het noorden en het noordwesten bij. Daardoor is het al wat frisser. En de wind die kan matig en vrij krachtig worden. Maar in het watergebied wel eens even betiden krachtig, krijg 4 van 6. En dat is het dan ik. Dan vooruitje. Nou een tonnetje maar droeg waar zit het nou ligt. Ja, de temperatuur wordt lager, zijn 18 graden. Op Vreed zal het ik zijn 18, misschien op pakken 19 graden wezen, maar ik nog altijd een bewolking, let er wat meer zinnen. En hoe die Vreed heb ik mijn twijfels. En dan ga ik het vooral over de konzenbruin. Het zou samen een hele of 1 mm worden kennen, vooral in de joentijd in de nacht naar Vreed ta. Maar zat nou ligt het Vreed tot uitdroeg. En de naaisimmer is weer heel dal waarom op sneeuw. Maar het zijn 21 graden en flink wat zinnen. En ik denk dat sneeuw een complete stroom uit wordt. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.